Dankjewel. Welkom bij een nieuwe aflevering van Fashionista Talk. We gaan vandaag BN'ers vragen het beest in zichzelf naar boven te halen. Ben jij benieuwd welke beesten er voorbij komen? Ik wel. Enzo, als jij een dier zou zijn voor één dag, welk dier zou je willen zijn? Een vogel. Een vogel, en wat voor vogel dan? Ik denk een hele grote reiger. Een reiger? Ja. En wie zou je dierlijke sidekick zijn? Mijn dierlijke sidekick? Ik denk een adelaar of zo? Dat is wel een mooie combi, denk ik. Dus gewoon een reiger en een adelaar? Ja, waarom niet? Gewoon gekkigheid op een stokje. Hoe was het om je eerste film in te spreken? Ja, dat was super kicken. Dat was echt heel, heel erg leuk. Ja. En dan als slot nog, wat is het beste dierlijke geluid dat je na kan doen? Ik denk een paard. Maar dat komt omdat ik knol van mijn achternaam mee, denk ik. Ja, het is wel een goeie, maar kun je hem ook goed doen voor ons? Ja, nu wil je hem horen, hè? Dat dacht ik al. Oké, komt ie, ja? Wauw, fantastisch. Volgende rol wordt een paard, denk ik. Ik wou net zeggen, ik bedoel, hit me up als iemand een paardenstem nodig heeft. Als ik een beest mag zijn voor één dag, wil ik een tijger zijn. Een witte tijger. Een witte tijger? En wie zou dan je dierlijke sidekick zijn? Een panda. Een panda? Ja. Dus een witte tijger en een panda? Ja. Wauw. En wat is het beste dierengeluid dat je kan maken? Jeetje. Dit is mijn vogeltje. Slierp, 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 slierp. Oké, ik sta hier met Mert Mossel. Hey, als je nou een dier mocht zijn voor een dag, wie zou je willen zijn? Een dier? Een dier. Mossel. Een echte mossel? Ja, nee, weet ik veel. Een dier zou... Los van mossel, ik denk een panter. Een panter? En waarom panter. Dan een panter? Een panter, gewoon... Ziet er altijd heel krachtig uit, maar ook heel rustig, heel relaxed. En ik denk, niemand valt je echt lastig. Wie zou je dierlijke sidekick zijn? Een dierlijke sidekick? Dat zou misschien dan wel een vogeltje zijn. Gewoon een leuk schattig vogeltje, toch? Gewoon een klein vogeltje? Ja, een leuk klein vogeltje. Gewoon wat dan zo hier zo. Gewoon mee chill. Ja. En mijn laatste vraag is dan nog, wat is het beste dierengeluid dat je kan maken? Het beste dierengeluid dat ik kan maken? Als je voor enig een beest zou mogen zijn, wat zou jullie zijn? Dat is een hele goeie. Mag het een niet bestaand beest zijn? Nou, van mij wel. Oké, mag ik dan eenhoorn zeggen? Oh, sowieso wel. Dat lijkt me zo leuk. En wie zou dan je eenhoorn sidekick zijn? Oeh, dan moet dat ook een beest zijn. Ja, dat moet ook een beest zijn. Dan denk ik een Angry Bird. Ik denk dat het wel een leuke combinatie zou zijn. En welke dan? De Red. Red? Red, ja. En wat is dan het beste dierengeluid dat je nu kan maken? Meeh. Oké, Ruben, als jij een dier zou mogen zijn voor één dag, welk dier zou je zijn? Een gemeen groen varken. En als je een heel ander dier erbij mag kiezen, wie zou dan je evil sidekick zijn? Oh, een evil sidekick? Een chagrijnige giraf. En waarom een chagrijnige giraf? Ja, dat kwam zo in mijn hoofd op en toen dacht ik, ja, dat lijkt me een uitstekend interessant type. Een nors kijkende giraf. Gewoon echt zo'n boos naast het varkentje? Ja. Wat is het beste dierengeluid dat je kan maken? Een koe die espresso zet. Nou, mag ik dat horen of niet? Dankjewel. Ruben, als jij voor één dag een dier zou kunnen zijn, welk dier zou je zijn? Nou, mijn favoriete dier is een tijger. Dus ik denk dat ik daar wel heel dicht in de buurt ga zitten. Dus dan ben je zelf een tijger en wie zou je dierlijke beste vriendje, je sidekick zijn? Nou, mijn beste vriend is een echt zo'n slome hond. Slome hond? Ja, dus in de leuke zin hoor. Echt zo'n slome hond, dus dan is mijn beste vriend een hond. Dus ja. Dan een tijger en een hond? Ja. En wat is dan het beste dierengeluid dat je zelf kan maken? Het gaat zo van miauwst, miauwst, miauwst. Ja, zo gaat het. Wauw, ja. Ik denk dat jij de volgende keer de stem in moet gaan spreken hier. Oké, Levi, als je voor enig beest mag zijn, wat voor beest zou je dan willen zijn? Een lion. Een leeuw? En wat zou dan je dierlijke sidekick zijn? Mijn sidekick zou een papegaai zijn, ik vind het wel mooi. Een leeuw met een papegaai, dat vind ik ook wel een mooie combinatie. Zie het voor je? Ja, ik zie net een beeld van een leeuw. Met zijn kameraadje zo. Hé, hey, kom. Ja, op avontuur. Op avontuur. Ik denk dat een nieuwe film wordt. Ik voel een nieuwe serie aankomen. Ja. En wat is dan het beste dierengeluid dat je kan maken? Ja, die brul. Doe maar. Wow. Oh my god, ja. Dit kun je daar iets meer bas in gooien? Ik zal wat versterken en wat vergroten. Dan komt hij nog een keer in de loop. Wat een beestenboel bij de Angry Birds première. Wat was jouw favoriete dierengeluid? Laat het hier achter in de comments. Bekijk de vorige video hier. En ben je al geabonneerd op dit super toffe YouTube kanaal?
klik dan hier. Dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei doei!